Zo sjoggen de boeren het liefst in de winter. Dat houdt de moes uit de boerengroen. Vooral de afwisseling van frost en taaiwaar, dat is, daar moesten een hekel aan en dat verdwijnen ze over het algemeen in de winter. Maar krijgt dat winterwaar is wat er mist in 2014 en 2015. Het klimaat wie dan ook de wichtigste oorzaak van de grote moezenpleegers, dat blijken uit het onderzoek. We hier dan een hele droge zomer en droge najaar. Nou, dat had ik de inleiding was, maar tot die moezen uitbraak. En dat is juist dat soort dingen precies tegelijk binnen mei een piek hier van die moezen. Ja, dan kan het gebeuren. En dat is in 2014 gebeurd en dat had zich helemaal terugzetten tot in de winter van 2015. Maar net alleen het waar speelt een rol. Ook de wijze van Borkjen had invloed op het al moezen in de groen. Zo zitten moezen net graag in de gruiden dat ik kei omrinnen. Het advies is dan ook om de kei naar boeten te sturen. En zo zijn er meer zaken die de boeren zelfs dwang kennen. Het geers kwart de winter in. En niet alleen het geersland, maar bermen, waterkering, alles zo kwart mogelijk de winter in. Zodat de predatoren meer kansen hebben en de moezen minder kansen. Ook het groenwetter zouden ze omheen matten. Wils de boeren dat liever net ha. Moezen houden net van wie te voeten en de groen wie het houden is dan ook het enigste dat werkt als er al een soort moezen binnen. Zo zijn er meer maatregels die tot extra inspanning van de boeren vregen. Het waar is net te sturen en dus moet het bij het boortje waar komen. Verder wordt nooit toen een systeem waarbij boeren al in het voor een seintje krijgen als er een nieuwe pleeg dreigt. Jelle Bouma denkt dat de meeste boeren ree binnen om mee te doen aan de maatregels. Hij had betrouwen in de toekomst. Maar deze maatregelen, met dit pakket, denk ik dat we voor 80-90% het voorkomen kunnen. Maar ik denk dat je met het allerliefste eigenlijk in de winter dit soort type waren hebt. Ja, natuurlijk, je geniet ervan. Het is mooi natuurlijk. Dus graag al dit. Maar als het net zo is, dan hebben we een andere maatregelen die we aanpakken kunnen.